dan wist ik een van de eerste die op het terras gaat zitten. Als het kind niet negeert. Heb je enig idee wie dat in zijn werk moet gaan? Want ik neem aan dat... wist je een Venlo neer? Ja, gewoon in Tegelen, maar... Ik ben in Venlo Vergeven geboren. we dich. Maar ik ben in Venlo geboren dus. En ik neem aan dat ze vaste adresjes is in de stad. Als ze wat wil gaan drinken, wil ze naartoe maar gaan. op dit moment is het gewoon pakken wat ik pakken kan. Pakken wat ik pak. Ja. Ja. Maar ik heb geen idee wie dat dadelijk in zijn werk moet gaan. Want ik neem aan dat Gans Venlo dadelijk op het terras wil gaan zitten. Of Ik nee? zou het gewoon niet weten. Ik denk dat alles vol zit. En als hier alles vol is, dan mensen gewoon door gaan zitten. Ja. En het is tot 6 uur open, dus ik denk gewoon nog 6 uur, dan vertrekt alles nog heen. Ja. Dus, Hey, we gaan het zien. als ik zo vreemd mag zien, wat ziet je van elkaar? Dat is mijn vriendin. Ah, hallo vriendin. Hoi. Bist je ook Venlo's? Ja, ik kom uit Grubbevorst, maar ik woon wel in Venlo. Dat is nog erger dan Tegelen. Oh, ja, maar daar wil ik niet tussenkomen. Daar wil ik niet tussenkomen. Maar goed, ja, de stad, en dat is trouwens ook een want daarom komen we eigenlijk even hier kijken. Dat wordt een van de nieuwe hotspots van Venlo, hè? Is goed, Ik zou het gewoon niet weten. Vogels Letsegaal. Ja, wat is er eigenlijk aan doen? Want eerst hebben ze een nieuwe parkeerplaats gebouwd en nu zien ze weer afbreken. ja, hoe is. Maar volgens mij is dat altijd de bedoeling geweest dat dat tijdelijk was. Oh, dat weet ik niet. Maar ja, dat durf ik ook niet met zekerheid te zeggen. Ja, dat is de lage loswal, hè? Ja. En daar hebben ze nou ook allemaal van die trappen gemaakt en zo voor dat ze lekker kan chillen. Maar dan willen ze gewoon terrassen bouwen of gewoon zitplekken? Of... Ja. Dat weet ik ook niet, maar ik wist wel dat als ik hier langskom, stonden altijd mensen te kijken van wie hangt de vlag erbij en zo. Dus volgens mij moet dat een... ze hebben ook ooit een strand gehad, hè? Hier. Ja, Wat klopt. Ja. Klopt. Maar het was ook niks volgens mij. Nee, dan viel het weer wat tegen. Ja, dat is hier wel eens vaker in Nederland dat het weer tegenvalt. Maar die Gijs, en die ook dan? Ga je goed samen dan een terrasje pikken, zoals ik kan? Ja. Ik vind sowieso wel vaak op het terras te vinden, dus... Studeert je? Ja. Vanaf eind september weer. Ik heb even een tussenjaar gepakt. Ah, dat is, ja, maar dat is heel hip hè, tegenwoordig. Een Ja, tussenjaar. ik heb er speed van, dus zo hip is het niet. Waarom is er zo'n speed van? Ja, als iedereen negeert toch bezig is en ik ben gewoon aan het werken, dan vul een beetje alsof het stil staat. Ik ga gewoon door. Maar worden die anderen niet misschien stiekem jaloers op dich dat ze tegen het werken worden? Ja. Ja, zus hè? Ja, maar als ze niet is, dan wil ze het toch? Ja. Dat is ook nooit goed, hè? Nee, dat is toch niet goed. Maar beter gewoon naar school. Dick zei direct van, ja, ik studeer. Wat studeert ze? Toegepast psychologie. Toegepaste psychologie. Ja. Moest de psychologie niet altijd toepassen? Ja, eigenlijk wel. Ja, dit is gewoon voor HBO dan. Dus ik denk dat ze het erom een andere naam hebben gegeven. En dan noemen ze dat zo. Ja. En dan nu met de minor bezig. Dus, wat is een minor? ja, dat is een half uur even een ander vak. Dus dan moet je zelf kiezen. Dan heb ik nu voor Spaans gekozen, even wat anders. Dus, Wat grappig. Ja. Je bent aan een studie psychologie bezig en dan ga je ze even iets anders doen en dat wordt dan Spaans. ja. Waarom Even- Spaans? Ja, vind ik gewoon mooie taal, goed leren. Dus ik gooi even wat anders. En dan weer daar gewoon fresh verder met de rest van de vakken van psychologie. Werkt dat verfrissend ook? Even iets anders doen? Ja, eigenlijk wel. Want hoe ver ben je in die studie nou? Ja, ik doe nog Delft video's-vak en ik doe dan derde jaar is minor. Dus een beetje half-half. Oké. Over de helft. Over de helft. Ja. En wie lang duurt het Spaans? Is dat een jurkje of zo? Half jaar. Half jaar. Ja. En wat is dan de bedoeling? Dan neem ik aan dat ze nog geen vloeiend Spaans spreekt. Nee, een beetje de basis, maar ik ben nog even bezig. Dus, Oké. Hoe kent u elkaar van? Nou, afgelopen juli toen waren we ook nog gewoon in John Doe en op de dinsdag. En niemand was er, alleen zij en haar vrienden. En alleen ik en mijn andere vriend van mij kwamen binnen. En toen keek ik en toen, ja, Wauw. toen waren het bam. En vanaf die dag zien we eigenlijk niet meer van elkaar afgekomen. Wauw. Ja. En dat was ook direct bam van die kant? ja, Nee. meteen. Sprookjesachtig klinkt dat. Ja, bijna wel. Hij had elkaar voor een tijd Ik had er nog nooit gezien. Nee, we Ik, zitten wel op dezelfde school en zo. we hebben op Valuwas College gezeten. We kennen dezelfde mensen, maar we elkaar niet We gezien. kennen dezelfde mensen, maar ik wist niet eens van hun bestaan af. Dus Bizar. bizar. Ja. En hoe Dus ik wist het wel nemen. hoe lang is dit geleden? 9 maanden geleden. Ja, ongeveer. In de ganse zwangerschap geleden.
Hey, maar... Zo. Dat was dus 9 maanden geleden. Dat was dus in... hoe moet dat... Tijdens de corona. Ja, Ja. tijdens corona. Ja. Dat was toen dat het net even open mocht zien? of Ja, zo? dat was net toen inderdaad. En dan moesten we bij de toffels blijven en er was voor de rest niemand en afstand. Dus, Ja, ik kwam net één dag terug van Kreta. Van door een week feest eigenlijk. En toen kwam ik hier terug, toen dachten we gewoon even door hier. En toen kwam ik Lisette tegen. Lisette. Ja, En wie het sticht? Wesley. Wesley. Ja. Wesley en Lisette. Goh. Hoe moeilijk, Lisette, is het om in coronatijd dan een relatie op te bouwen? Maar ja, zoals eerst denk ik moeilijker, maar blijkbaar makkelijker, want ik ben even altijd single geweest. Dus, Ja, Want Dick Woens op zichzelf? nee. Niet. Nee. Dick? ik wel. Dick ja. wel. Ja. Want wat is dan het makkelijkste om samen een bubbel te maken? Bij Ja. Dick of bij... Eigenlijk bij mij, ja. Ja, Ja. maar dan hebben we gewoon het reek voor onszelf eigenlijk. En dat was al vrij snel zo, hè? Ja, ik was in het begin woonde ik dan nog bij mijn elders. Dus sinds een paar maanden woon ik door en dan maken we wel gewoon wat makkelijker inderdaad. Dus, Ja, maar daarvoor kon het ook gewoon. Toen Ja. waren ook nog een paar dingen waren op en ze konden gewoon lekker gewoon eten ergens of ergens gaan zitten nog. Maar toen dat dicht ging, ja, toen hadden we eigenlijk niks. Toen moesten we zelf gaan koken en zo. Maar toen gingen we wel gewoon leuke dingen maken en zo. Dat maakt het zelf wel leuk. Ja. Kijk, want in corona, of nee, dat het leuk is met elkaar, is het altijd leuk. En corona verandert er niks aan, in mijn ogen dan. Ja, in het begin waren er wel een paar dingen open. Dus we konden wel wat uitstapjes maken, gewoon winkelen of terrasje pakken. Naar Eindhoven, lekker eten. Dus dat konden we ook gelukkig allemaal in het begin. Dus, Ja, want ik proef een beetje ook het teamverhaal dat corona, zo zie ik het namelijk zelf ook, Ja. ook een crisis stimuleert ook Creativiteit. creativiteit. ja. Nee, je dingen doen. En ik denk gewoon, kijk, als ik het iemand niet meug, dan, of het klikt niet, dan klikt het niet met corona en niet zonder corona. Dus als het leuk is met elkaar, dan vindt ze altijd wel een manier om het goed te maken. Ja. Dus. En is bij jou het koken, het kokerellen dan ook een hoogtepuntje van een dag geworden? Ja, nee, maar we hadden wel allebei van eten. En van- Niet zozeer van koken, maar wel van eten. ja, Ja, koken is maar ook wel koken leuk, is maar ook het wel opeten is leuker natuurlijk. Oké. Dus, ja. Maar het is natuurlijk wel fijn dat nu alles weer open gaat, maar met of zonder corona vindt zijn weg toch wel. Hey, want je hebt een vriendengroep en Wesley ook. Ja. Wie onderhelst ze dat met die vrienden? Want dat moet toch verschrikkelijk zien. Dat ze niet echt bij elkaar kunnen komen. We hebben zeg maar één vriendengroep samen en het is dan gewoon nog één vriendengroepjes apart. Ja. Dus voor u is het iets dus moeilijker dan voor mij. Maar ik kan op zich wel samenkomen, ook met mooi weer, samen in het park en zo. Dus dat lukt allemaal op zich wel. Ja. Dus ik een beetje creatief zien. Ja. Ja. En wat voor werk duist ik nou? In die Ik doe nu tussenjoor? bij een vriend van mij door het restaurant, een Grieks restaurant in Tegelen, Socrates. En bij DHL. Oké, Dus. maar restaurants zien toch dik? Bezorgen. Op bezorgen? Ja, ja, bezorgen. Duist dat met een uitje of een scooterkeer? Uiteke. Uiteke? Ja. En het is best druk, dus. Want, Kent ze dan op een gegeven moment geen Griekse eten meer zijn? oh jawel. Want de rug zit te gaan. Ja, lekker man. Lekker man. Anders kom maar eten. Echt lekker. Geit niet! Jawel. Misschien is het terras weer open gewoon. Van de week. Moeten zetten. Of anders bestellen. Het is lekker man. Nee, kijk. Reclame maken voor de baas. Hoe is dat nou om inderdaad eten te Ja. bezorgen? Even zonder de naam van het restaurant nog te noemen. Hersengedoon inmiddels. Maar iedereen probeert een beetje te genieten van het leven. En dan bestellen ze eten. Ja. Is dat... Ik geloof dich drek als ze is van dat dat druk is. Ja, maar de kinderen doen niks anders, dus dat moet ze wel. Kijk, Maar- ik denk zodra dat alles weer open gaat, dat het veel minder wordt. Dat mensen gewoon weer lekker de reboot gewoon nog gaan eten. Maar ik denk ook dat er gewoon een aantal mensen is die, ook al gaat het open, die blijven gewoon bestellen. Dus die mensen gewoon die vinden het fijn om te eten en sommigen gewoon doen ze alles op te peuzelen. Ja, maar wat voor mij dan de hamvraag was, kun je dan ook op plekken om te bezorgen, waarvan ze denkt van, nou, daar zien misschien iets te veel mensen nou bij jij wat eigenlijk niet helemaal door de beugel Ja, gaat. want sommige mensen die bestellen voor €120. Ja, En met 3 man, het is niet voor €120. Ja, of ze maar zo bezig dat hebben, maar verder. maar verder weet ik het niet. Ja, ik denk dat
tegen die vrouw niet voor 120 euro Nee, te bestellen. Dan zul je bij 3 dagen even doen. Ja, door. Ja. Dus, Hoe dat was is het wel... trouwens dat ik een vrouw heb? Of de man, Vroeg me ik zelf af, dat weet ik niet. Dat is even kijken. of de man, of single. Ja. Je kent elkaar nou 9 maanden. Ja, en dan iets tussen een zwangerschap kunnen volbrengen, zoals wij zo net zeggen. Maar dat is niet van toepassing. Dat is niet van toepassing. Nee, maar dikke Mick, heb ik dus begrepen. Dat zeker. Ja, maar ziet je al een beetje verroedend denken? In de zin van samenwonen? Ja, kijk, de bedoeling is natuurlijk wel om gewoon samen aan de toekomst te bouwen. Maar nu het gewoon op zichzelf door is het gewoon no fijn en ik gewoon nog een opleiding beginnen en dat kunnen we allemaal vanzelf houden. Even eerst sparen. Je eerst sparen. Ja, dan moet er denk ik ook eerst gewerkt weer. Hè? Ja. Dit Ja. moest nog, iets van 2 jaar. Ja, zo Ja. ongeveer. Ja. En wat wordt die een studie? Wat ze dat al? Ondernemerschap en retail management. Op de een of andere manier heb ik het gevoel dat dat wel bij past. Ik ga, Nou, het is wel een type, Ja. vlotte babbel. Iemand die ook direct aardig overkomt. Iemand die snel contact maakt. Ja, heb ik gemerkt. Hè. Dus, anders weten we niet. Maar eigen zaak. Is dat iets wat dat ze... is natuurlijk wel perfect. Dat is gewoon niemand boven de geest. Dat is echt de touwtjes in handen heeft. Ah, oké. Is dat in de relatie ook zo, dat hij de touwtjes aan heeft? nee. Hij doet de dan- boxen en nee, grapje. En dan de ultieme droom, zou je dan bijvoorbeeld zien een restaurant? Nee, niet horeca. Nee. Omdat eten volgens mij toch een hobby is. Eten is een hobby, maar van die hobby moest je niet die werk maken. Ja, man. Dat ken we al, maar ik weet het nog niet precies. Hè. Dus, Hoef ik nou geen uitspraken uitspraken te doen? Nee. Hoef ik nou geen Nee. uitspraken te doen? Dat zing allemaal vanzelf wel. En waar speelt die studie zich af? Eindhoven. Nou, dat is ook te doen. Ja.